De decorbouwers bleven jimmer aan de gang. Alle keren dat ze wat had, kon ze haast weer op een nij beginnen. En zo doe ik zin kunnen weer ik alle stikken purren zo oorskwot. En ja, de eerste keer toen hadden we hier een boetenrepetitie. En toen kwam we hier zo aan en toen zagen we dat er al stikken oorskwot waren en al dingen kapot. Ja, toen hebben we een stukje weer opnieuw, zo die zeg maar. En dan kwamen we hier juist terwijl en toen weer alles wegvernield, maar dan ook heel volle. De jongeren hadden geen idee uit hokkerhoeken de vernielings komen. De schouders werden er maar weer onderzet. De troep oproemen en de kit komt weer uit de kast. De toneelspelers binnen op zoek naar nieuwe attributen, want die hadden slopers echt mijn naam. En er is een plan betocht om vat te komen dat het nog een keer bad. We gaan een bewakings-appgroep oprichten. En dat houdt in dat mensen een telefoonnummer kunnen via een privébericht via Facebook. En dan kunnen ze in die appgroep komen en dat houdt in dat is dan elke uur steeds, maar dat er dan even shirt van hoe leidt het daar. 29 mei is de première van haar voorstelling Kattenkweer. En die deadline tinken ze als het net werd zit wel te heljen.